We zijn vandaag op het NNF en we zijn gisteren aangekomen en toen heb ik de hele avond hier in de jacuzzi gezeten. Heerlijk warm water. Tot 1:30 s'nachts, dus vandaag is het een beetje een druilerige dag. Het is nu lunchtijd en iedereen is een beetje aan het herstellen en aan het lunchen. Ik zal even een overzichtje laten zien. Kampvuur met een typisch. Daar ligt al het hout voor het kampvuur. De bartent. En dan hebben we hier het programmahokje. Dan kun je kijken wat voor workshops er zijn, meer dan 100 keer. En dan is hier de aanmeldkassa waar je je intekent en weer een workshop type. Kijk. Hallo. 2 zielen, 1 gedachte. En dan zijn we alweer rond. Ik ga even doen.